Het gaat over Oshak. Al jaren ondernemer mee zijn eigen beddenzak. Een passie voor de kussens, want dat is echt zijn ding. Als de beddenmeister voelt hij zich zo waar de king. De zaak is die vaak open, gaat liever aan de zwier. Zijn topproduct promoten, ja zijn waterbed vol bier. De Sjaak is altijd kogel, hij zuipt er vaak genoeg. En voor de vrouwkes neemt hij zijn weg mee naar de schil. Dus ging die gauw maar eten, nasi bij de Chinees. Het smaakte dit keer wel waar aan, het leek wel paardenvlees. Hij riep toen snel de ober, hey Pink, kom jij eens hier. Het spul is niet te vreten en doe mij nog snel een bier. Hij kreeg een goede tets en ons Pink die bleek best sterk. Hij riep heel hard, au Pink, ja zo ontstond zijn merk. Kussen slopen? Jazeker! Komt-ie!